Voor een moment iets die een beziet aan de pleedstad Titus Brandsma in 1881 binnen is op het programma in Oege Kleester. Ik het monument bij de pleeds wordt bewonderen. Well, to tell you the truth, I am very touched because this is a very normal place, but for us it's a very important place. I have seen this house many times in books, in pictures, in films. Titus Brandsma is in 1984 zielig verklaard door de paus. De Karmelieten willen heel graag dat Brandsma ik heilig verklaard wordt. He was a professor, rector of the University in Nijmegen, journalist, intellectual, priest, Carmelite. But I think that the most important reason is because people perceive in him a sort of a goodness. He was a very good person, a very tender person. In Bolzut ben ze blij dat de Karmelieten haar een sabbat inzetten voor de heiligverklaring van Titus Brandsma. Het belangrijkste denk ik is dat voor Rome wichtig is de mystiek van Titus. Dat Titus in die 30 jaren al begreep dat onze West-Europese cultuur spiritueel in het crisis komen weer. Waar is God? Wat is de rol van de kerk? Wat moeten wij als katholieken? Hoe moeten we leven? Hoe moeten we ons opstellen naar de moderne cultuur daar? Voordat de paus Titus Brandsma heel erg verklaard kan, maar er wel een wonderplak voor hebben. Nevens de prior-generaal van de Karmelwaarder ben er onwijzings dat er west het. People who prayed Titus Brandsma and they became cured. So the problem now is how to bring that to the Vatican congregation, and there is several filters, because we are talking about a very serious matter. So doctors and theologians and historians have to study the case, and once the congregation considers the miracle is real, so the process would go ahead. Toen het bericht in Friesland kwam dat Pater Titus omkwam wie in Dachau, toen zei een van de oude mensen van Rooms-Friesland, nou hebben wij een heilige in de hemel. Dus dat is wel voor de Friesen is hij, maar hier is al heilig geweest. En of dat nou in Rome zou Frederik besluiten werd, dat weten we net.